Hallo lieve mensen, daar ben ik al. Ondertussen ga ik even mijn filmpje uploaden, maar dan kunnen er even wat mensen online komen. Daarom zet ik hem alvast aan, zodat iedereen de tijd heeft om even online te komen. En dan kan ik ondertussen eventjes het wereldse beurtenis 2021-5 terug naar er zijn nog 4 online. Nou, we gaan nog even wachten hoor. Hebben jullie vragen? Nou, stel jezelf vast maar hoor. Middeleeuwen. Twee dingen tegelijk doen is eigenlijk helemaal niet handig, hè? Goed, hebben jullie die foto's gezien van het vliegtuig? Dat terugkeren, waarvan ze zeiden dat het een vrachtvliegtuig is met een piloot die koorts heeft. Nou, dan gaan ze echt niet terug hoor. Maar dan ben ik een complotdenker. Toevallig. Goed. Hebben jullie? Oh, ik heb daar op mijn video, op mijn YouTube kanaal, zijn sommige reacties van vrouwen die vrouwen zoeken en zo. Erg. Maar ja. Openbaar allemaal. Hè? En dan meld ik ze weer en dan haal ik ze weer weg. Goed, 10 mensen online. Nou, we zijn er nog. Dat is al een heel goed teken, hè? Het werkt nog. Nou, daar ga ik het zo meteen even over hebben. Waarom de blackout er nog niet is en het allemaal nog werkt. Stom, hè? Eigenlijk ook wel fijn. Gaan jullie eens even terug naar de tijd dat waarin wij geen telefoon hadden, waarin wij dit niet konden doen. Goedemorgen Diana. Wat was die tijd ook alweer? Hallo Els. Dus het is belangrijk dat je eventjes teruggaat naar die tijd. Denkt dat je op school zat. Ik zat in de jaren 80 op school. En wat deden wij toen? Waar waren wij mee bezig, jongens? Nelson Mandela. Desmond Tutu. Waar waren jullie? Goed zo, Diana. En waar waren wij mee bezig in de jaren 80? Kernenergie en het milieu. Oh, ik vond het geweldig. Wat deden jullie? Vertel eens, wat deden jullie allemaal? Want dan kan ik eventjes ondertussen mijn filmpje doen. Wat deden jullie allemaal in de jaren 80? Kijk, ik woonde in een... ik moet gewoon mijn punktijd inhalen, hè? Want wij woonden in een heel klein dorp. En ik had hele lieve, conservatieve ouders. En ik mocht geen gekleurd haar. Ik mocht eigenlijk ook geen make-up. Dat werd op geen moment, wisten ze wel dat ze dat niet konden tegenhouden. En kregen we ook wel make-up hoor. Ik mocht geen 2 gaatjes in mijn oren. En dan deed ik sjaaltjes, gekleurde van die neon gekleurde sjaaltjes deed ik in mijn haar. Want ik wou mijn haar zo graag gekleurd. Maar dat mocht allemaal niet. En dat snap ik ook wel. Je woont in een boerengehucht. Oh, dan moeten jullie even aan de kant. Nu moet ik even mijn filmpje uploaden. Anders dan wordt het niks. Als dat klaar is, dan ga ik vertellen, jongens. Maar wat was dat nou in de jaren 80? Wat nog bijzonderder was dan nu? Nou, eigenlijk wat we nu doen, hè? Dit. Dat beeldje tussen ons in. Dat ik zo snel met jullie contact kan hebben. Dat is echt wereldse gebeurtenissen. Ja, daarop. Terug naar de middeleeuwen. Ik heb net een filmpje gezien van Café Weltschmerz. En die man die vertelt het ook heel mooi. Dat door de telefoon en het internet, de technologie, wij eigenlijk teruggaan naar de middeleeuwen. Nou, en dat klopt ook wel. Het was gewoon lekker simpel. Inderdaad, Diana zegt het ook. Het was gewoon lekker simpel. En kinderen grootbrengen, de vrouwen hadden nog de mogelijkheid om thuis gewoon te zijn bij de kinderen. Tegenwoordig kan dat eigenlijk niet meer. Het kan wel, maar alles is zo duur geworden dat beide partners nodig zijn om te kunnen werken. We konden nog boeken voorlezen waarin gewoon vader en moeder voorkwam. Als jullie goed opgelet hebben, dan zeg ik ook altijd partners. Want als ik tegen iemand zeg, een vrouw, en hoe gaat het met jouw man en wat doet jouw man voor werk? En ze zegt, nou, mijn vrouw die is gewoon thuis bij de kinderen.
Dat is een beetje lullig. En die tijd leven we nu wel in. Ja. Ja, mensen, Diana zegt ook, mensen rookten gewoon in de klas. En de longarts ook. En zo was dat. Klopt, zo was dat. In de jaren 90 is dat gaan veranderen. Brieven schrijven. En ja. Ik had ook penvriendinnen. En dan kon je ook in de Tina en zo. En later in de Popfoto en de Muziek Express. En dan kon je penvriendinnen vragen. Oh, zo leuk, jongens. Wereldse gebeurtenissen. En wat gebeurde er met de demonstraties? Wij mochten gewoon demonstreren zonder mondkapje. En zonder dat er hooligans waren die ingehuurd waren om rellen te gaan schoppen. Wij verveelden ons niet. Nee. En dat is ook wel een beetje de tendens van deze tijd. Je mag je even vervelen, hè? Verveling is een hele goede emotie. Ik moet jullie even neerzetten. Ik moet eventjes even dit neerzetten. Verveling is een hele goede emotie om je creativiteit weer te laten groeien. Kinderen mogen zich even vervelen. Ga maar even je lekker vervelen. Dat geeft helemaal niks. Ja, gewoon lekker. De druk was veel minder. Toen mijn zoon naar school ging, begin jaren 90, toen was het ook al. Op een gegeven moment zat hij in groep 2, dat is klas 4, waar wij in zaten. En toen zei, dat was een oudere juffrouw, en die zei al, wat jullie in klas 5 moesten leren, moeten ze nu in groep 2. En ik denk dat het nu nog erger is. Hè, je hoort ook van ouders op de televisie dan nog wel even. Die zeggen, oh, ik snap gewoon heel veel dingen niet. En dat is niet omdat ze dom zijn. Sommigen wel. Maar dat is niet omdat ze dom zijn. Maar omdat die lesstof veel intensiever is. En dat is gewoon zo jammer. De blackout komt eraan. Waar hebben jullie vragen over? Ja. Er kwam steeds meer prestatiedruk. Dat is ook zo. Ja. Zo. Nou. Hop. Bijna klaar. En dan hop, die en die en die. Ja, we moeten van alles doen, jongens. Voordat het op YouTube staat, moeten we van alles doen. Hebben jullie dat vliegtuig ook even gezien? Nee, jullie hebben het vliegtuig op zich niet gezien. Maar hebben jullie ook eventjes gezien naar de foto's van het vliegtuig wat ik genomen heb? De screenshots. Want dat was best wel een beetje raar. En mensen verklaren mij voor gek. Maar dan denk ik, dat klopt niet. Ik vind het heel leuk namelijk om even te kijken wat er over ons heen vliegt. Het is... wat vliegt er over ons heen? Nou, dat is gewoon heel belangrijk. Wij wonen hier op een vliegroute naar Azië toe. En ook wel naar het noorden toe, Zweden. En dan hoor je de motoren. Op geen moment kan je gewoon heel goed horen aan de motoren van, oh, dat is een Airbus 350 of een 777 en dat is wel een hele zware, dus het moet een 380 zijn. Dat is wel heel leuk. Dus gisteravond, ik was best wel laat, meestal zijn die vliegtuigen wel geweest. En dat is raar, dat vliegtuig komt terug. En het was gewoon een normaal, was geen vrachtvliegtuig, was een normaal passagiersvliegtuig. Dus daar heb ik screenshots van gemaakt. En Hart van Nederland zegt dat het een vrachtvliegtuig was waarbij de piloot koorts had gekregen. Nou, dat vind ik, ik wil wel wat meer uitleggen. Ik vind dat een vaag verhaal. En dan heb je van die trollen op internet en die kan je soms herkennen aan reacties die ze doen. Nou, er was dus een reactie van iemand en die vond het onzin. Er kwamen zoveel vliegtuigen terug per dag. Onzin. Nou, dat is onzin wat ze zegt. Want heel vaak wordt het ook in het nieuws verteld dat er een vliegtuig terugkomt. Dat gaat niet een paar keer per dag. En zeker niet als vlak voor
de Chinese grens staan. En ja, ik heb wel even gekeken. Er zijn meer vliegtuigen die er wel in mogen. Dit was een KLM vliegtuig. Dus, dat is best wel een beetje raar, jongens. En dan mogen wij ook best wel eventjes vragen stellen van hoe kan dat? En toen ben ik even naar haar. Dit was gewoon iemand die bevriend met mij was via mijn Lumeria Klaske. En dat kan ik allemaal niet controleren wie dat allemaal zijn. Dus ik dacht, ik ga eens even naar haar profiel. Nou, ze houdt van pizza. En daar is ze vooral mee bezig wat dat inhoudt, Pizzagate. Nou, dan denk ik, hou jij je bezig met pizza? Ga ik me bezighouden met alle andere zaken. Maar bemoei je er niet mee. En je mag het oneens zijn met mij, hoor. Maar dan denk ik, dit is toch raar. Voor de rest kan ik er ook niks mee, hoor, jongens. Het is niet zo dat ik nu de KLM ga opbellen en ga vragen. Van, nou, dat zou ik wel kunnen doen, maar ik ben Teun van de Keuken niet. Dus dan denk ik over, nou, dat is goed. Klaar. Is niet anders. Jullie kunnen lid worden van mijn YouTube-kanaal. En dat is heel handig. Dan krijg je nu een ringeling dat mijn filmpje online staat. Waar heb ik het over? Ik heb het even over de jaren 80. En dat die beste man op Café Weltschmerz ook vertelt dat door de telefoon wij weer terug naar de middeleeuwen gaan. Dat is ook zo. Hij vertelt ook over een wijk die gewoon, net als een kasteel, vroeger op slot gaat 's nachts. En als je dan teruggaat, als je zit te wachten op een nieuwe tijd, dan moet je even terug naar 1980. En vanuit 1980 terug naar deze tijd. Dan weet je dat we in een hele nieuwe tijd leven. Want het gaat heel langzaam. En we zitten er middenin en niemand heeft het door. De tijd waarin wij leven is een compleet andere tijd dan 5 jaar terug, of 10 jaar terug, of 20 jaar terug. En er is de afgelopen weken Els zoveel militaire vertoon geweest in de lucht. Vorige week donderdag. Het waren op een gegeven moment allemaal Nederlandse straaljagers in de lucht. En er kwamen er ook nog 8 Belgische straaljagers. En het hele luchtruim was leeg. Dat zijn dingen, jongens. Dat zijn oorlogsdingen. Als we nu kijken naar wat er gebeurt en welke restricties wij hebben. Dat zijn oorlogsdingen. In de Tweede Wereldoorlog hadden ze niet zoveel restricties als dat wij nu hebben. Ze moesten alleen fysiek door checkpoints. Wij moeten fysiek door checkpoints. Wij moeten toch ons laten testen. Dan laat je registreren. Dat zijn checkpoints. Hallo, Johnny. Dat zijn checkpoints. Waar ben je? Wat doe je? Waarom doe je dat? Dat is heel belangrijk, jongens. In mijn filmpje heb ik ook geschreven over, of verteld over het Suderhus. Daar heb ik zelf ook gewerkt, korte tijd. Maar je leert die mensen wel kennen. En onder het bericht op Wordnet en Omroep Friesland zie ik heel veel negatieve reacties ook. En dan denk ik, dat is niet fair. Dat is niet eerlijk. Er is een hele groep mensen onder ons wappie, zou ik het maar zeggen. Die COVID zeggen dat het er niet is. Het is er wel. Er is geen influenza, daar moet je over nadenken. Dus soms moet je ook gewoon een beetje meegaan in wat het protocol van je wil, wat de maatschappij van je wil. De maatschappij wil niet dat wij COVID, corona, ontkennen. Dus influenza bestaat niet meer en we noemen het corona. Of het norovirus bestaat ook niet meer. Wat het ook is, de mensen zijn ziek. En dat is het probleem. De mensen in, niet alleen in het Suderhus, maar ook, ik heb ook van Bennemastaten gehoord. Ik heb ook in Hogeveen van Huizen gehoord. In Groningen, mijn zwager zit in een woonhuis voor gehandicapte mensen. Als we hem thuis konden hebben, deden we dat, maar dat kan gewoon niet. Hij is te zwaar gehandicapt en daar is hij gelukkig. En wij komen daar ook niet op bezoek om de verzorging niet te belasten. Dus wees respectvol ook in je
mening onder dat soort berichten. Want familie, stel je voor dat jouw moeder in het Suderhuis woont. En die wordt heel ernstig ziek. En of ze het nou corona noemen of influenza, het maakt niet uit. Hè? En daaronder staat, ja maar COVID bestaat niet, maar jouw moeder ligt er wel doodziek te zijn. Dan moet je je schamen dat je zulke posten doet. Dan moet je zeggen, van harte beterschap. Ik brand een kaarsje voor je. Ik bid dat je moeder weer beter mag worden. En dan bid je ook voor de verzorgenden die daar de mensen liefdevol verzorgen. En wil je dan je mening gaan uiten en zeggen van jongens, maar zo kan het niet meer. Het is anders dan jullie denken. Dan ga je een Facebook, een YouTube of een Telegram aanmaken en dan ga je daar je gaal spugen. Maar niet daar waar je de mensen raakt in hun hart. Op het moment dat mensen om je heen ziek zijn, ga je een ander beeld krijgen van de huidige situatie. En dan ben je veel gevoeliger om te luisteren naar de mainstream media, ook al hebben die niet gelijk. Dus daar moet je een beetje lief voor zijn. Je mening niet opdringen, dat is steeds wat ik zeg. En jongens, denk daaraan. Ik ga even op, even kijken of er nog meer reacties zijn, want ik zie het zo niet. Even kijken hoor, ik ga even naar mijn pagina op via mijn laptop, want ik zie niet alle reacties en dat vind ik jammer dat ik jullie vragen niet zie. Het lijkt wel op uitroeiing. Bill Gates wordt daar ook voor gevraagd om daarover een verklaring af te geven. Zo, ja, dat ben ik. Hallo, mezelf. Ja. Dus Diana Bolder, ga even lid worden van mijn Telegram. Daar staat meer op. Sommige dingen, soms is het ook fijn om eventjes niet iets te posten op Facebook. Facebook is sprookjesboek, hè? Nog steeds. Ja. Maar wij zijn allemaal nummers. Wij zijn allemaal nummers. Weet je dat op het moment dat jij... Dit is wel een heel leuk weetje, kunnen jullie onderzoeken. Dit is echt waar. Op het moment dat je vader of je moeder je aangeeft bij de gemeente, dan pas word jij een persoon. Dan pas word jij een nummer. Tot die tijd besta je niet. Oh, wat fijn hè, dat je niet bestaat. Maar tot die tijd besta je niet. Dan wordt nadat jij bent aangegeven, je hebt een nummer gekregen, dan wordt ongeveer 2 dagen daarna, dat is ongeveer 5 dagen na je geboorte, je DNA afgenomen, vrijwillig door je moeder. Toestemming van je moeder door de verpleegster die langskomt. Ah, wat was dat ook alweer? Ja, het hielprikje. Dan wordt DNA afgenomen. Laat ik ook dat nu weer moet, maar het moet zodat we ook kunnen zien hoe goed al de vaccinaties hebben gewerkt om jouw DNA te veranderen. Want dat wordt al jaren gedaan, alleen nu is het nog erger. Dus je bent een nummer geworden. En dat nummer heeft een waarde. Wist jij dat bij je geboorte jij een pot met geld krijgt? Jij krijgt 2 miljoen aan waarde. En ik zeg even niet of het... Het is een Zwitserse bank, dus het kan zijn dat het Europees geld is. Of laten we het zo doen. Je krijgt 2 miljoen euro waarde aan goud bijvoorbeeld. En of het nou dollars zijn of het zijn euro's, dat maakt niet uit. Maar jij bent op dat moment, op punt van geboorte, 2 miljoen euro. Laat maar euro zeggen, waard. Dat weet je niet. En daarvoor is dat nummer handig. Dat kan je namelijk ook opzoeken. Het is een soort banknummer, jouw BSN-nummer. En met dat nummer, daar wordt handel mee gedaan. Vroeger leerden wij al, hoorden wij al, dat als jij een hypotheek afsloot, het nog 7 keer werd uitgezet. Datzelfde geld. En denk je, hoe kan het nou? Ik heb een euro, die kan ik maar 1 keer uitgeven, die euro. Hoe kan je dat dan 7 keer uitgeven? Nou, dat is fictief. We leven in een wereld van fictief geld. En dat is ook waar deze verandering om gaat. Dat wij weer teruggaan naar dat een euro eigenlijk een heel klein goudklompje is.
En die waarde vertegenwoordigt. Er moet tegenover die euro een goudklompje staan. Niet een fictief bedrag. En is al heel lang is dit al gaande. En we gaan dus straks weer terug naar die waarde van, van het goud. Dus aan jouw BSN-nummer zit een banknummer gekoppeld. En dat banknummer is van jou. Je kan er alleen niet bij. Elke keer dat jij een handtekening zet, een signature zet, niet een autograph, een signature zet, waar dan ook. Ik vroeg een vriendin, want ik wist dat zij een nieuw bankpasje had aangevraagd. Ik zei, moest je ook een handtekening zetten? Ja. Klakloos. Ja. Tuurlijk. Oh, ik zei, nou, ik zeg, gefeliciteerd. Kunnen de banken nog meer geld aan jou verdienen? Dat is wat ze doen met jouw signature en jouw BSN-nummer. Kunnen ze namelijk geld verdienen. En dat geld blijft van jou. Alleen, jij weet het niet. En dus kunnen ze er alles mee doen. Daar komt al dat geld vandaan. Daar komt alle rijkdom vandaan. Jongens, die triljoen, biljoen met 21, 22 cijfers achter de komma. Dit is waar het geld vandaan komt. Van ons piepeltjes. Wij zijn maar gewone werkmieren. Of daar een paar minder van zijn of meer van zijn, dat maakt hun niks uit. Het is handig dat het virus er is, want mensen zonder economische waarde, die worden nu als eerste gevaccineerd. Nou ja, als het zorgpersoneel dat zo graag eerst wil, dan doen we dat wel. Dan kunnen we gewoon weer nieuwe werkmieren opleiden, want die komen genoeg vrij uit de horeca. Mensen die slim genoeg zijn, mogen dan gewoon zo'n opleiding doen. De mensen die niet slim genoeg zijn, die worden boa. Heb ik een paar maanden, heb ik vorig jaar, oh jongens, tijd gaat zo snel. Vorig jaar al gezegd, hè? En dat wordt nu werkelijkheid. Ze worden aangeboden, je krijgt een opleiding in de zorg. Of je gaat boa worden. Anders geen uitkering. Ja, je ziet al die steunmaatregelen. Nou, dat is larico. De bedrijven worden dus gewoon opgekocht. Dit kan nooit en ten nimmer terugbetaald worden. Dus of nou die blackout wel of niet doorgaat, dat maakt niet uit, hè. Sowieso gaat dat hele economische systeem gaat eruit. Omdat ze nu al zien en weten dat dat economische stelsel gewoon gedoemd is. En daar... Kijk, dat hoef ik niet te zeggen. Ik ben geen econoom. Maar er zijn tig economen die hier filmpjes op Facebook over maken. Puur en alleen over deze materie van het geld. Kijk daarna, jongens. Economen die, zolang de filmpjes er zijn, want die COVID-documentaire van die twee broers is ook al lang weer van het internet gehaald. Wij hebben geen vrijheid van meningsuiting meer. Want dan had president Trump ook gewoon op Twitter mogen blijven. Het is te zot voor woorden dat een gekozen president geen platform meer heeft om zijn woord te verkondigen. Het is alsnog een president van een vrij land. Totdat hij een opvolger heeft. En dat is wat verontrustend is. Of het nou een clown is, een zakenman, of dat je de persoon helemaal niet mag, dat doet er niet toe. Het gaat om het principe dat het een persoon is die gekozen is tot leider van een land. En tot het moment dat hij daarmee ophoudt, moet hij spreekrecht hebben. Dus, dat had ik niet in mijn YouTube-filmpje gedaan, wel hier nu eventjes. Trump heeft ook gezegd, als er één buitenland zich bemoeit met de verkiezingen, dan zijn de verkiezingen onrechtmatig. Dat is een wet in Amerika. Ik ken ook al die wetten niet, maar dat is een wet in Amerika. Er zijn wel 5-6 landen actief geweest in de presidentsverkiezingen. Hebben jullie gisteren het filmpje van Biden gezien? Die beste man schijnt 80 miljoen stemmers te hebben gehad. Nou, als je 80 miljoen stemmers hebt gehad, hè? Dan heb je een hele schare mensen achter je, de helft van Amerika. Hartstikke goed gedaan. Dus die mensen die zien iets in jou. En je bent helemaal hoog in de publiciteit, want
Je wordt bijna de belangrijkste persoon in dat land. Als jij dan een live filmpje gaat doen via jouw eigen kanaal, dan heb je toch binnen een kwartier, ik deed het nog heel summier. Ik zei het gisteren tegen mijn man, nou, hij zei, nou heeft hij binnen een kwartier 100.000 mensen die kijken. Op welk tijdstip dan ook. Het 3445 mensen die keken, nog geen 3500 mensen die keken. Jongens, waar gaat dit over? Een president die gekozen is, die heeft binnen een kwartier, heeft hij gewoon 2, 3 miljoen kijkers. Geen 3500 kijkers. Wim Visser zei ook, ik heb 3500 kijkers. Ik heb 10.000 volgers, of iets meer volgens mij nu. Dus, nou ja, dat zijn van die zaken, dat komt niet in het nieuws. Ja. Dus, nou, het filmpje is er. Ik ga nu aan het werk, want jongens, ik ga niet elke dag live en ik ga niet elke dag een Facebook filmpje maken of een YouTube filmpje maken. Elke dag ben ik op Telegram, daar post ik het meeste. Mogen jullie ook posten? Behalve over Pizzagate. Waarom niet? Er zijn andere groepen, echt waar, je kan de meest gruwelijke dingen vinden. En het is ook wel waar hoor. En ze hebben in Amerika die FEMA-kampen, dat hebben ze al echt heel lang. En dat schijnt dan voor de mensen te zijn die straks opgepakt worden. Er gaan heel veel mensen opgepakt worden. Als die blackout komt, daar is die blackout voor dat mensen opgepakt worden. En zodat wij over kunnen gaan naar een nieuwe wereldorde. Ik ben benieuwd jongens. Wees benieuwd, wees nieuwsgierig. Brandkaarsen voor mensen die ziek zijn. En ga niet verkondigen dat COVID niet bestaat. Dat moet je niet doen. Opzettelijk mensen kwetsen hoort niet bij onze levenswijze toch. Opzettelijk mensen ondersteunen hoort daarbij. Liefde geven. Ik wens jullie een mooie dag. En stel vragen. En kom op Signal voor lieve berichten. Want daar ben ik iets minder dan op Telegram. Telegram, als je echt voluit wilt gaan, dan ga je lekker op Telegram. Nou, dag lieve mensen.